أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Er wordt gesproken over de expedities uit de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In deze context is de eerste expeditie die ik vandaag zal noemen de expeditie van Qurs bin Jabir. Deze expeditie vond plaats in Shawwal, de 10e maand van de islamitische kalender, in het 6e jaar na de hijra, naar de mensen van Urena. Sommigen geloven dat dit de expeditie van Sa'id bin Zaid was. De meerderheid beweert echter dat dit de expeditie van Qurs bin Jabir was. Volgens één overlevering was dit de expeditie van Jarir bin Abdullah. Deze overlevering is echter ook weerlegd. Jarir bin Abdullah bekeerde zich 4 jaar na deze expeditie tot de islam. De aanleiding voor deze expeditie was dat sommige personen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwamen. In Bukhari, onder het boek van Jihad en het boek van Diyad, vertelt Hazrat Anas dat 8 personen tot de stammen van Uql en Urena behoorden. Volgens Ibn Jarir en Abu Awana behoorden 4 tot Urena en 3 behoorden tot Uql, terwijl de 8e tot geen van de beide stammen behoorde. Zijn familieachtergrond is onbekend. Zij kwamen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en spraken over de islam. In een andere overlevering staat dat zij de islam aanvaarden en dat zij ziek waren. Abu Awana heeft overgeleverd dat ze erg zwak waren en vrij gele huidskleur en een erg grote buik hadden. Ze zeiden: O boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, geef ons bescherming en voedsel. Daarom werden ze ondergebracht in een omheining van Masjid an-Nabawi, de moskee van de profeet. Toen zij hersteld waren, bleek het kalimaat van Medina niet geschikt voor hun lichaam. Dat wil zeggen dat ze herstelden van hun kwalen en vermoeidheid, veroorzaakt door hun dorst en honger. Over het algemeen was het klimaat van Medina echter niet geschikt voor hen. Volgens Ibn Ishaq vonden zij het klimaat van Medina niet geschikt en werden ze zwak. Hoewel ze van één aspect herstelden, omdat hun zwakte verband hield met honger, kregen ze andere kwalen. In ieder geval wordt in één overlevering gesteld dat op dat moment er een ziekte uitbrak in Medina, bekend als Barsam. Barsam is een ziekte die de hersenen aantast en zwellingen op het hoofd en de borst veroorzaakt. Ze zeiden: deze ziekte heeft hier al bereikt en het klimaat van Medina bevalt ons niet. Wij zijn veehouders, geen boeren. Geef ons alstublieft melk. We zijn veehouders, geen boeren. Geef ons alstublieft melk. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: ik heb niets anders. Je mag echter naar de kamelen gaan. En hij stuurde hen dus naar de weide. In een overlevering wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen naar de weide van Faifa al-Khobar stuurde. Faifa al-Khobar is een dor gebied nabij Medina. Hoe dan ook, uit deze overlevering blijkt dat ze niet lang in Medina bleven, maar ze vertrokken al snel
en hun gezondheid verbeterde nadat ze de melk van de kamelen hadden gedronken. In een andere overlevering staat dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen toestond om naar de kamelen te gaan die voor het goede doel waren toegewezen, zodat zij hun melk konden drinken. Daarom gingen ze naar de kamelen toe en dronken hun melk. Toen ze hersteld waren en hun lichamen weer in hun normale staat waren en hun magen kleiner werden, keerden ze zich af van de islam en joegen de kamelen weg. Enerzijds hebben we de vriendelijke behandeling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en aan de andere kant hebben we hun gedrag, waarbij ze herstelden en dan bedrogen. Er wordt verteld dat de bevrijde slaaf van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Yasar, en sommige van zijn kameraden hen vonden. Ze hebben deze kamelen weggejaagd, ze hebben ze meegenomen, nadat ze waren bekeerd van de islam, en namen deze kamelen mee. Hoe dan ook, de moslims daagden hen uit en bestreden hen rechtstreeks. Ook de ongelovigen verzetten zich tegen hen. Ze hakten de handen en voeten van Yasar af en staken doornen in zijn tong en ogen tot hij stierf. Deze mensen die gekomen waren en de kamelen hadden gestolen. Ze vochten ook tegen de moslimbewakers en doodden hen. Ze wendden zich toen tot de herder en doodden eerst Yasar en doodden vervolgens ook de andere herders. Een persoon kwam naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: ze hebben mijn kameraden vermoord. Een van hen overleefde. Hij ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vertelde dat ze de kamelen hadden meegenomen. Het wordt overgeleverd door Mohammed bin Omar dat een vrouw van de Banu Amr bin Auf rijdend op haar ezel op een bepaalde plaats kwam en Yasar passeerde, die onder een boom lag. Toen zij hem passeerde, was hij al overleden. Ze keerde terug naar haar volk en informeerde hen over het incident. Zo kwamen haar mensen ook en droegen Yasar in zijn overleden toestand en brachten hem naar Quba. Er is een overlevering in Sahih Muslim dat 20 jonge mannen van de Ansar aanwezig waren bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij stuurde hen. In een overlevering wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 20 ruiters stuurde om hun sporen te volgen, wat betekent dat nadat ze vertrokken waren en het nieuws hem bereikte, hij mensen achter hen aanstuurde om hen te arresteren. Sommige van hun namen zijn ook vastgelegd, inclusief Salma bin Aqwa, Abu Ruhum, Abu Dhar Ghafari, Burada bin Husab, Rafi bin Maqis, zijn broer Jundub, Bilal bin Harith, Abdullah bin Amr bin Auf Mozani, Joal bin Suraqa Salbi en Suwaid bin Sakhar Johni. Al deze individuen behoorden tot de Muhajirin en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde Kurzan bin Jabir Fihri tot hun leider. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde hen om de vijand te achtervolgen en stuurde ook een spoorzoeker mee om hun voetafdrukken te volgen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bad tegen deze vijand en zei: O Allah, verblind hun pad en maak het voor hen nog smaller dan de huid van een kameel. Wat betekent dat ze niet verder zouden mogen reizen. Allah de Almachtige heeft ervoor gezorgd dat hun pad voor hen blind werd en ze werden dezelfde dag nog gepakt. Toen de dag aanbrak, werden ze voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gebracht. Deze 20 personen hebben ze gevangen en meegenomen. In een overlevering wordt vermeld dat Qurs bin Jabir en zijn metgezellen naar hen zochten tot het donker werd. Ze overnachten dus in Harra. Toen brak de ochtend aan, maar ze wisten niet waar de vijand heen was. Opeens zagen ze een vrouw die de schouder van een kameel droeg. Ze namen haar gevangen en vroegen: wat is dit? De vrouw antwoordde: ik kwam langs een volk dat een kameel had geslacht en ze gaven mij deze schouder. Ze bevinden zich in deze wildernis. Ze gaven haar ook een stuk vlees van het bovenste deel van het been.
dat wil zeggen de dij. Ze zei, als je ze ziet, zul je rook opmerken. Er zal rook opstijgen waar ze zitten. De metgezellen vertrokken en kwamen bij de groep aan nadat ze klaar waren met eten. De metgezellen vroegen om hun overgave. Ze werden allemaal gevangen genomen en er bleef er niet één ongevangen over. De metgezellen bonden hen vast, plaatsten hen op hun paarden achter hen en brachten hen naar Medina. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bevond zich op een plaats genaamd Ragaba, dat naast Jurf lag, dat 3 mijl van Medina ligt. Niettemin brachten ze de gevangenen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Anas vertelt dat hij samen met een aantal jongens hen volgde totdat zij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikten, op een plaats waar water stroomde in de vallei van Ragaba. Dus de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf opdracht om ijzeren staven te brengen. Ze waren verhit. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bewoog deze verhitte staven over hun ogen, omdat zij dezelfde wreedheid hadden begaan tegenover de moslimherders. Volgens een overlevering, wanneer zij voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werden gebracht, gaf hij bevel dat een van hun handen en de andere voet moesten worden afgehakt, en hun ogen moesten worden dichtgeschroeid met de verhitte staven. Ze werden in de brandende zon achtergelaten, tot ze omkwamen. Een ander verhaal, een andere overlevering vermeldt dat er verhitte staven over hun ogen werden bewogen en ze werden in de zon achtergelaten. Ze vroegen om water, maar kregen het niet. Hazrat Anas stelt dat ik zag er een van hen de grond met zijn tong likken vanwege de extreme dorst en ook vanwege de hitte, zodat hij kon afkoelen, totdat ze allemaal stierven. Hun wonden werden niet dichtgeschroeid om het bloeden te stoppen en ze werden ook niet medisch behandeld. Abu Qilaba vertelt dat dit de personen waren die moord en diefstal verrichten en afvallig werden na het accepteren van de islam en zij voerden oorlog tegen Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam. Ibn Sirin vermeldt dat dit incident van de Araniyin plaatsvond voor de bekendmaking van de voorschriften met betrekking tot de wettelijke grenzen. Zo heeft het hele incident plaatsgevonden. Op het eerste gezicht lijkt het erop dat de moslims zich schuldig hebben gemaakt aan grote wreedheden. De islamitische voorschriften werden echter later onthuld, waarin de juiste grenzen werden verduidelijkt. Allah de Almachtige openbaarde het vers: de vergelding voor degenen die oorlog voeren tegen Allah en zijn boodschapper en ernaar streven om wanorde in het land te scheppen, is alleen dit: dat zij gedood of gekruisigd worden, of dat hun handen en voeten aan weerszijden worden afgehakt, of ze uit het land worden verdreven. Dat is een schande voor hen in deze wereld. En voor hen is er in het hiernamaals een grote bestraffing. Na dit vers heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niemands ogen dichtgebrand, noch sneed hij iemands tongen af en gaf geen zwaardere straf dan het afhakken van hun armen en benen. Hierna verbood hij verminking tot elk leger dat hij zou sturen. En hierna moedigde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam liefdadigheid aan en verbood verminking. Mohammed bin Umar, Waqidi en Ibn Sa'd vertellen dat ze 15 kamelen van de velden hadden gestolen. Niettemin deden ze dit met de moslims. Dus de straf die ze kregen was gelijk aan hun daden. Echter, daarna, in overeenstemming met de islamitische wet, is deze behandeling nooit meer herhaald. Hoewel dit een antwoord is, maar een gedetailleerd antwoord en een reactie op de beschuldigingen van sommigen waarom wij de vijanden op zo'n wrede manier behandelden. Degenen die aanvallen op de islam lanceren beweren dit. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib
heeft in het boek Het Zegel der Profeten hier een uitstekend antwoord op gegeven. Hij schrijft: dit waren zeer bedreigende dagen voor de moslims, omdat het hele land in brand stond door het vuur van vijandigheid, aangewakkerd door de Quraysh en de Joden. Bovendien, volgens hun nieuwe beleid, hadden zij besloten dat in plaats van Medina systematisch aan te vallen, het met geheime methoden moest worden beschadigd. Bovendien, aangezien bedrog en verraad inherent waren aan de onbeschaafde stammen van Arabië, waren ze vastbesloten om de moslims op welke manier dan ook te kwetsen. Als zodanig is het incident dat we gaan vermelden slechts een schakel in deze zeer duistere keten van gebeurtenissen, dat op een verschrikkelijke manier tot een einde kwam. De details zijn dat in Shawwal 6 Hijri enkele mannen, 8 in getal, van de stammen van Uqal en Urana naar Medina kwamen. En nadat ze hun liefde en genegenheid voor de islam hadden uitgesproken, werden ze moslim. Na een verblijf van enige tijd beïnvloedde het kalimaat van Medina hun mild en ze hadden last van een maagvirus. Met dit als excuus presenteerden zij zich aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zij presenteerden hun ziekte en zeiden: O boodschapper van Allah, wij zijn Bedouinen en hebben onze tijd doorgebracht met het leven met dieren. Wij zijn niet gewend aan het stadsleven en daarom zijn we ziek geworden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: als je je ziek voelt in Medina, ga dan uit Medina en verblijf in de woonplaats van ons vee. Hij vervulde de plicht van gastvrijheid en behandelde hen met vriendelijkheid. En drink de melk van kamelen, enzovoort. Je zult gezond worden door daar te leven. In een andere overlevering staat dat zij zelf vroegen: O boodschapper van Allah, als u het ons toestaat, willen we graag buiten Medina gaan, waar uw vee zich bevindt. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond hun toe dit te doen. In ieder geval vroegen ze toestemming aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en gingen wonen in de weide waar de kamelen van de moslims leefden. Toen deze ellendige mensen hun kamp hadden opgeslagen en de stand van zaken hadden vastgesteld en hun gezondheid hadden hersteld, nadat ze in het open klimaat hadden geleefd en melk van kamelen hadden gedronken, vielen ze op een dag plotseling de herders van deze kamelen aan en doodden hen. Bovendien waren ze daarbij zo wreed dat ze hen eerst als dieren afslachten. En toen er nog wat leven in hen was, doorboorden ze hun tongen met scherpe woestijndoornen, zodat wanneer ze een geluid maakten of zich omdraaiden en draaiden in de doodsangst, deze doornen hun lijden alleen maar zouden vergroten. Dan volstonden deze barbaren niet hiermee, maar namen hete ijzeren staven en wreven daarmee in de ogen van de halfdode moslims. Op deze manier stierven de onschuldige moslims, al woelend en draaiend in een open veld. Onder hen was een persoonlijke dienaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, genaamd Yassar, die was aangesteld om de kamelen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te laten grazen. Toen deze wilden de moslims op deze barbaarse wijze hadden gedood, verzamelden ze alle kamelen en namen ze mee. Deze gebeurtenissen werden aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gerapporteerd door een herder die toevallig in veiligheid kon ontsnappen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereidde onmiddellijk een groep van 20 metgezellen voor en stuurde hen achterna. Hoewel deze mensen al een eind op weg waren, achtervolgden de moslims door Gods genade hen snel en slaagden erin hen gevangen te nemen. De moslims bonden ze vast met touwen en brachten ze terug. Tot die tijd waren er geen bevelen aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geopenbaard over wat er moet gebeuren met iemand die zulke daden begaat. Daarom, in overeenstemming met zijn oude gewoonte, totdat er een nieuw gebod in de islam werd geopenbaard, werd de manier van het volk van het boek gevolgd, overeenkomstig de wet van Mozes alayhi salam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf opdracht dat net zoals deze vrede mensen de moslimherders hadden behandeld, ook zij als straf en met gelijke vergelding moeten worden behandeld. Dit was de leer van Mozes en hiernaar werd gehandeld, totdat er een nieuw bevel werd geopenbaard.
In ieder geval was dit bedoeld als een les voor anderen. Op bijna dezelfde manier werden deze mensen neergelaten in de put des doods in een open veld buiten Medina. God had echter een andere wet voor de islam uitgevaardigd en daarom vanaf dat moment, zelfs in een staat van straf en gelijke vergelding, was de straf van verminking verboden. Met andere woorden, het was verboden om het lichaam van een crimineel op enigerlei wijze te verminken, of het in stukken hakken van lichaamsdelen als vergelding, enzovoort. Hij schrijft verder over dit incident dat wij hoeven hier niet uitgebreid over te schrijven, omdat de wreedheid werd aangewakkerd door de ongelovigen jegens de moslims, op deze barbaarse en wrede manier, zonder enige rechtvaardige reden, uit pure vijandigheid jegens de islam. Bovendien, wat hun ook als straf werd aangedaan, was slechts een straf en een billijke vergelding. Bovendien gebeurde het in een dergelijke staat toen het hele land in brand stond door een vuur van vijandigheid jegens de islam. Deze beslissing was dus ook in overeenstemming met de wet van Mozes. Maar zelfs toen heeft de islam deze wet niet gehandhaafd en een dergelijke handelwijze in de toekomst verboden. In dergelijke omstandigheden kan geen enkel redelijk denkend mens bezwaar maken. Bij deze gelegenheid moet ook worden onthouden dat deze mannen in de eerste plaats met kwade bedoelingen naar Medina waren gekomen. Bovendien werden ze hoogstwaarschijnlijk door hun stam opgeleid om onder de moslims te leven en hen kwaad te doen. Bovendien is het zeer aannemelijk dat zij een kwade intentie jegens de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf koesterden. Maar toen zij in Medina geen gelegenheid vonden, stelden ze een onderneming buiten de stad voor. Hun kwade bedoelingen kunnen ook worden afgemeten aan het feit dat de manier waarop zij met de moslimherders omgingen niet zomaar een daad van dieven en bandieten was, maar een daad van pure wraak. Als ze in eerste instantie zuiver van hart moslim waren geworden en later, nadat ze de kamelen hadden gezien, hun bedoelingen ten kwade waren veranderd, dan had er in zo'n geval moeten gebeuren dat ze die kamelen hadden moeten meenemen en weg moeten rennen. Als een herder een belemmering zou zijn geworden, dan hadden ze hem hooguit moeten doden en weggaan. Maar de manier waarop ze de moslimherder hebben gedood en zichzelf in gevaar hebben gebracht door de slachting te verlengen en de moslims te martelen, toont duidelijk aan dat deze actie niet het resultaat was van toevallige hebzucht. Integendeel, het had duidelijk het karakter van vijandigheid en het was het resultaat van oprechte kwaadaardigheid en langdurige wrok, in ruil voor deze meedogenloze actie, wat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook deed. Het was slechts een vergelding en een rechtvaardige vergelding, volgens de wet van Mozes, die bestond voor de openbaring van de islamitische leringen. Echter, kort daarna werden islamitische bevelen onthuld en een dergelijke straf werd onwettig verklaard, zelfs als een daad van vergelding. De woorden van Bukhari luiden als volgt. Na dit voorval benadrukte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam grootmoedigheid en vrijgevigheid en verbood het verminken van het lichaam van vijanden onder alle omstandigheden. Verschillende westerse onderzoekers, waaronder Muir, hebben volgens hun gewoonte bezwaar gemaakt dat de manier waarop deze moorddadige plunderaars werden vermoord wreed en barbaars was. Als echter alle feiten in deze zaak worden geanalyseerd, blijft de mantel van de islam nog steeds volkomen onbevlekt. Eigenlijk was dit niet de beslissing van de islam, maar van Mozes. De wet die de christelijke Messias niet heeft afgeschaft, maar juist heeft gehandhaafd. Misschien hebben onze tegenstanders het gezegde van de christelijke Messias in gedachten. Als iemand je op de rechterwang slaat, keer hem dan ook de andere toe. En als iemand je tuniek wil hebben, geef hem dan ook je mantel. En als iemand je dwingt om 1 mijl met hem mee te gaan, ga dan 2 mijl met hem mee. Als dat zo is,
dan heeft onze oppositie werkelijk het recht om deze bewering te uiten. Maar de vraag is of een redelijk individu deze leer als praktisch beschouwt. Bovendien, in de laatste 1950 jaar, inmiddels is het al meer dan 2000 jaar geleden, heeft enige christelijke man, vrouw, christelijke gemeenschap of regering naar deze leer gehandeld? Deze leer is ongetwijfeld prachtig om op de kansel te staan en in preken te verkondigen. In de praktijk heeft deze leer echter geen enkel gewicht, noch kan een rationeel individu bereid zijn ernaar te handelen. Daarom is zo'n geval dit soort emotionele modellen voor jezelf te plaatsen en de moslims het doelwit maken van een beschuldiging slechts het bewijs van iemands eigen onwetendheid. Kijk natuurlijk naar de wet van Mozes, die in tegenstelling tot Jezus een wetgever was, die de essentie van de wet begreep. Als alternatief, onderzoek het praktische gedrag van de christenen en niet alleen hun beweringen. De waarheid zal duidelijk worden dat pragmatisch gezien geen enkele religie zich kan meten met de islam, omdat het doet wat het beweert. Er worden geen dubbele standaarden gehanteerd en zowel de claims, de aanspraken als de acties zijn zo verheven dat geen enkel redelijk en onbevooroordeeld individu daartegen bezwaar kan maken. Integendeel, men is geneigd de islam te prijzen. Want, als de wet van Mozes, gebiedt het niet in alle omstandigheden wraak en het werpen van de bijl van vergelding in de strijd, zonder onderscheid. Het leert ook niet dat er nooit straf mag worden opgelegd. Noch dat wanneer een crimineel een misdaad begaat, hij moet worden gesteund en gesterkt in zijn doel, door hem niet te straffen, in overeenstemming met de christelijke wet. In plaats daarvan laat de islam deze twee uitersten varen en presenteert een gematigde leer, wat de basis is van ware vrede in de wereld. En dat is de bestraffing van een verwonding moet daaraan gelijk zijn en even zwaar. Als de omstandigheden echter zo zijn dat er kans op hervorming bestaat door vergeving of clementie, dan zijn vergeving en clementie de beste handelwijze. Zo iemand verdient een rijke beloning van Allah. Dit is de leer die de islam in dit opzicht heeft gepresenteerd, en geen enkel redelijk mens kan ontkennen dat dit een ongeëvenaarde leer is, waarbij rekening is gehouden met alle aspecten van de menselijke behoeften. Bovendien, zelfs in het geval van straf heeft het de beperking gesteld dat passende grenzen niet overschreden mogen worden. En het heeft de barbaarse daden van verminking enzovoort openlijk veroordeeld. In vergelijking hiermee, ondanks de voorbeeldige leer van Jezus Christus, het feitelijke gedrag dat christenen hebben vertoond tegenover hun vijanden en de wreedheden die zij tijdens oorlogen hebben begaan, zijn een open bladzijde in de geschiedenis, waarvan herhaling hier niet nodig is. Wat doen ze niet? Ik wil nu nog een andere expeditie noemen, de expeditie van Dhi Qarad. Er zijn verschillende meningen onder historici en geleerden van hadith in relatie tot wanneer het plaatsvond. Geleerden van de hadith zijn van mening dat het plaatsvond na het verdrag van Hudaybiyah en voor de slag van Khaybar, tussen Dhul Qa'da 6 Hijri en Muharram 7 Hijri. Dit is waar de hadith-geleerden het over eens zijn, terwijl historici geloven dat het gebeurde na de expeditie van Lihyan, dat wil zeggen, de expeditie die plaatsvond in Jamadul Ula 6 Hijri. Volgens imam Bukhari en imam Muslim vond de expeditie van Dhi Qarad 3 dagen voor de slag van Khaybar plaats. Bovendien vermelden ze dat het plaatsvond na het verdrag van Hudaybiyah en voor de slag van Khaybar. Allama ibn Hajar al-Asqalani heeft geschreven dat de overlevering van Iyas bin Salma, die imam Ahmad en imam Muslim hebben verteld, het feit ondersteunt dat deze expeditie 3 dagen voor de slag van Khaybar plaatsvond. In de overlevering heeft Hazrat Salma bin Aqwa als eerste het verdrag van Hudaybiyah genoemd, daarna het incident van Dhi Qarad. Uiteindelijk vermeldde hij dat we daarna naar Medina terugkeerden en 3 dagen in Medina bleven, voordat we naar Khaybar vertrokken. Daarentegen hebben de historici Allama ibn Ishaq en ibn Sa'd verklaard dat de expeditie van Dhi Qarad plaatsvond in 6 Hijri voorafgaand aan het verdrag van Hudaybiyah.
Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft dit niet volledig geanalyseerd. Echter, waar hij de koppen in het laatste deel van zijn boek schreef, heeft hij vermeld dat de expeditie van Di Qarad plaatsvond voor de slag van Khyber in Muharram 7 Hijri. De expeditie van Di Qarad staat ook bekend als de expeditie van de Ghaba, omdat de kamelen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam daar zouden grazen. Ghaba was een veld 4 mijl van Medina in de richting van Syrië achter de berg Uhud. Het wordt de expeditie van Di Qarad genoemd omdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Uyayna bin Hisn achtervolgde tot Di Qarad, nadat hij de kamelen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had aangevallen en gestolen. Di Qarad is een bron op ongeveer 19 kilometer van Medina. De details hiervan zijn als volgt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had 20 melkkamelen en nog wat andere kamelen. Die zouden grazen op de velden van Baida in de richting van Khyber vanuit Medina en van Baida naar de tegenoverliggende berg. Een jaar van droogte trof die plaats en daarom werden ze naar Ghaba gebracht. Een herder ging elke dag na Maghrib om ze te melken en bracht de melk terug naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Uyayna bin Hisn Fazari samen met 40 ruiters van de Banu Ghatfan stam viel hen aan en stal de kamelen. Volgens een overlevering was hun leider de zoon van Uyayna, Abdurrahman, terwijl Uyayna op een verder weggelegen locatie aanwezig was om hen te ondersteunen. Tijdens de aanval doodden de vijanden de zoon van Abu Dhar, die de herder van de kamelen was, en ze namen Abu Dhars vrouw Layla gevangen. Hoewel de vrouw van de zoon van Abu Dhar er ook bij was, wist ze zichzelf te redden van de vijand. Wie was Uyayna bin Hisn? Er wordt over hem opgetekend dat hij de leider was van de Banu Fazara-stam, ter gelegenheid van de slag van de confederaties. Tijdens de slag van de confederaties, toen 3 bataljons van de vijand zich bij de Banu Qurayza voegden met de bedoeling een felle aanval op Medina uit te voeren, was Uyayna de commandant van een van die bataljons. Na de verovering van Mekka aanvaardde Uyayna bin Hisn de islam. Volgens een overlevering accepteerde Uyayna de islam voor de verovering van Mekka en deed er zelfs aan mee. Hij nam ook deel aan de veldslagen van Hunain en Taif. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde hem samen met 50 ruiters om de Banu Tamim-stam te straffen. Er waren geen Muhajir of Ansar metgezellen bij hem. De reden voor deze expeditie was dat de Banu Tamim-stam de aalmoezenverzamelaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verhinderde de aalmoezen aan te nemen. Dan, in het tijdperk van Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, werd Uyayna ook het slachtoffer van de opruiing van afvalligheid. En hij sloot zich aan bij Toleha toen hij aanspraak maakte op het profeetschap. In eerste instantie werd hij moslim, maar werd vervolgens afvallig en zwoer trouw aan Toleha. Hij werd later gevangen genomen door Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu en hij verleende hem een gunst en liet hem vrij. Daarom aanvaarde hij de islam opnieuw. Zijn geloofstandaard wankelde hier en daar. Er wordt in een overlevering vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abu Dhar Ghafari weerhield van het gaan naar Ghaba, maar ondanks de waarschuwing van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging Hazrat Abu Dhar Ghafari radiyallahu anhu toch naar Ghaba. De details hiervan zijn vastgelegd dat voor de aanval van Uyayna Hazrat Abu Dhar toestemming vroeg aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om naar de weidegronden van zijn kamelen te gaan. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: ik vrees voor u dat de vijand u van die kant zal aanvallen, want wij zijn niet veilig voor Uyayna en zijn bondgenoten. En deze plek ligt ook in die richting. Hazrat Abu Dhar hield vol, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ik vrees dat ze uw zoon zullen doden en uw vrouw gevangen zullen nemen. En je zult terugkeren met de steun van een staf. Hazrat Abu Dhar zegt: hoe eigenaardig is mijn geval, dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat hij bang voor mij was en ik bleef aandringen.
En bij God, het gebeurde precies zoals de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had gezegd. Ik was thuis toen de kamelen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam al teruggebracht waren naar de boerderij. Ze kregen te drinken. Dat wil zeggen, ze kregen water en voedsel, enzovoort. En ze waren gemolken. Daarna gingen we slapen en gedurende de nacht viel Oyana ons aan met 40 ruiters. Ze stopten en riepen. Toen ging mijn zoon naar buiten en ze doodden hem. In dit verband wordt melding gemaakt van Salama bin Aqwa, die op jacht ging naar de vijand. In Sahih al-Bukhari wordt vermeld dat Salama bin Aqwa overlevert. Eens vertrok ik voor de eerste adaan van het Fajr-gebed. De kamelen van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam graasden op een plek genaamd Dhi Qarad. Een dienaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam genaamd Riba was ook bij Hazrat Salama. Hij vervolgt: een dienaar van Abdurrahman bin Auf ontmoette mij en zei: de kamelen van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam waren met dwang meegenomen. Ik vroeg: wie heeft ze meegenomen? Hij antwoordde: de mensen van Ghatfan. Hazrat Salama zei toen: ik heb 3 luide kreten geuit naar de mensen van Medina en zei: o Sahaba. Dit zijn de woorden die in tijden van gevaar worden uitgesproken. Hij vervolgt: ik heb ervoor gezorgd dat de mensen van Medina naar mij luisterden. Hij riep luid dat ze daar zouden komen. Zijn stem was erg luid. Hij stuurde toen Riba om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te informeren. Hij zei toen rende ik verder en haalde de rovers in, terwijl ze de kamelen aan het water geven waren. Ik begon pijlen naar ze te gooien, omdat ik een goede boogschutter was. En ik zei: ik ben de zoon van Al-Aqwa, en vandaag zullen de slechte mensen ten onder gaan. Hij ging alleen naar buiten om hen te confronteren. Ik bleef dat zeggen. Als ik in de bomen was, schoot ik de pijlen op ze af. En toen er nauwe valleien kwamen, zou ik de berg beklimmen en stenen naar ze gooien, totdat ik alle kamelen van hen had kunnen terughalen. In Sahih Muslim zijn de volgende woorden vastgelegd: ik zou ze op deze manier vervolgen, totdat er geen kameel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam meer was die ik achterliet. Ik heb ook 30 vellen van hen meegenomen, die ze lieten vallen om hun last te verlichten tijdens hun vlucht. Ik zou een steen op alles leggen wat ze weggooiden, zodat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen het pad konden identificeren. Ik bleef ze achtervolgen en bleef pijlen op ze afschieten. Hij ging in zijn eentje met ze aan de slag, met ze vechten. Volgens historische verslagen en aan het begin van een andere overlevering wordt er gezegd dat niet alle kamelen zijn teruggevonden. Sommige kamelen werden met succes door de vijand meegenomen. Daarentegen, toen het nieuws van dit incident de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte, werd er een aankondiging gedaan in Medina waarin een gevaarlijke tijd werd aangekondigd. Er klonk een oproep. Ja Khailullah al-Kabir, o ruiters van Allah, rijd voort. Onmiddellijk verzamelden zich ruiters rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Miqdad was de eerste die arriveerde, gevolgd door Hazrat Abbad bin Bishr, Saad bin Zaid, Usaid bin Hudair, Ukasha, Muhriz bin Nazla, Abu Qadada en Abu Ayyash. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde Hazrat Saad bin Zaid tot de commandant en instrueerde: ga de vijand achterna, ik zal mij bij de anderen voegen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei hem dat hij verder moest gaan en dat hij zich daarna bij hem zou voegen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging toen op pad met een groep van 500 metgezellen, hoewel sommige overleveringen het aantal op 700 stellen. Hij benoemde Hazrat ibn Maktoum tot zijn plaatsvervanger in Medina en liet Hazrat Saad bin Ubada achter met 300 metgezellen om de stad te beschermen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bond een vlag aan de speer van Hazrat Miqdad bin Aswad. Een incident uit deze campagne wordt als volgt vermeld. Ibn Ishaq verhaalt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O Abu Ayyash, waarom geef je je paard niet aan iemand die een betere ruiter is dan jij, zodat zij de vijand kunnen achtervolgen? Hazrat Abu Ayyash antwoordde: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik ben de beste ruiter.
Hij zegt, nadat ik dat had gezegd, spoorde ik mijn paard aan om verder te gaan. Maar na slechts 50 meter werd ik op de grond gegooid. Ik was verbaasd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat ik het paard aan een meer ervaren ruiter zou moeten geven, terwijl ik zei dat ik de meest ervaren ruiter was. Toen gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn paard aan Hazrat Mu'adh bin Ais. Hazrat Salma, die de vijand achtervolgde, vertelt dat toen de dag vorderde, de leider van de vijand, Oyana, arriveerde om zijn mannen te helpen. Dit toont aan dat Oyana daar zelf aanwezig was en zich in een smalle bergpas bevond. Hij zegt, ik beklom een heuvel en Oyana vroeg zijn metgezellen, wie is dit? Zij antwoordden, dit is degene die ons sinds de morgen achtervolgt, pijlen op ons afschiet en de gestolen dieren terughaalt. Hij heeft al onze bezittingen meegenomen. Oyana merkte op, als hij er niet zeker van was dat anderen hem volgden, zou hij je nu wel met rust hebben gelaten. Hij was intelligent en vertelde hen dat er nog een leger onderweg was. Hij zei tegen zijn metgezellen, een paar van jullie moeten naar hem toe gaan. 4 van hem kwamen naar mij toe en beklommen de heuvel. Ik vroeg hen of ze mij kenden, waarop ze vroegen, wie ben jij? Ik antwoordde, ik ben Ibn Aqwa, bij degene die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam eerde. Niemand van jullie kan mij vangen. En als ik iemand achtervolg, kunnen ze niet aan mij ontsnappen. Een van hen zei, ja, ik voel hetzelfde. En ze trokken zich uit angst terug. Dit is een overlevering uit Sahih al-Bukhari. Hazrat Salma vertelt verder, ik bleef daar totdat ik de ruiters zag die door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waren uitgezonden voor zijn eigen vertrek, verschijnend tussen de bomen. Aan het hoofd van hen stond Muhriz bin Nazla, gevolgd door Akhram Asadi. Dan Abu Qatada en tenslotte Miqdad bin Aswad. Ik greep de teugels van Akhrams paard vast en zei, O Akhram, wees op je hoede voor hen, opdat zij je niet doden. Hij mag niet naar buiten gaan, maar moet wachten, totdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen arriveren. Hij antwoordde, O Salama, als je in Allah en de laatste dag gelooft, en je weet dat het paradijs waar is en de hel waar is, kom dan niet tussen mij en het martelaarschap. Hij sprak met grote moed. Hierop liet hij hem gaan. Akhram en Abdurrahman bin Oyana kwamen vervolgens oog in oog te staan. Hij verwondde zowel Abdurrahman als zijn paard. Maar uiteindelijk sloeg Abdurrahman hem met een speer en maakte hem tot een martelaar. Abdurrahman nam toen Akhrams paard en vluchtte. Een andere overlevering stelt dat Hazrat Akhram de marteldood stierf door Awar, die op dezelfde kameel vergezeld werd door zijn zoon. Hazrat Okasha doodde hen beiden met 1 enkele aanval van zijn speer. Een ander verslag schrijft de marteldood van Hazrat Akhram toe aan Masada. Er wordt ook melding gemaakt van een droom over het voorval van dit martelaarschap. Een dag voor de strijd tegen de vijand had Akhram een droom gezien waarin de hemelen voor hem opengingen. En hij steeg op door de hemelen totdat hij de 7e hemel bereikte. En toen het hoogste niveau van verbinding met God bereikte. Er werd hem gezegd, dit is jouw bestemming. Toen hij deze droom met Hazrat Abu Bakr deelde, zei hij, moge uw martelaarschap gezegend zijn. Een dag later stierf hij de marteldood. Hazrat Abu Qatada arriveerde na Hazrat Muhriz. En de ruiter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abu Qatada, was in gevecht met Abdurrahman bin Oyana. Ze begonnen te steekspelen. Tijdens het gevecht hakte de zoon van Oyana de benen van Abu Qatada's paard af. Desondanks doodde Hazrat Abu Qatada hem en besteeg het paard van zijn vijand. Er wordt ook melding gemaakt van de strijd tussen Hazrat Abu Qatada en Masada Fazari.
Volgens een overlevering, toen Hazrat Abu Qatada hoorde van de aanval van de vijand, vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vanuit Medina samen met zijn metgezellen naar Zubab, een kleine zwarte berg langs de route van de berg Uhud, vanuit Thaniyatul Wada. Abu Qatada ging naar hem toe en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O Abu Qatada, ga heen en Allah zal je helpen. Hazrat Abu Qatada zegt dat hij vertrok, vergezeld door nog 1 persoon, en ze bereikten snel de vijand. De metgezel van Abu Qatada zei: Wat denk je, Abu Qatada? We hebben niet de kracht om tegen hen te vechten. Zijn metgezel zei dat ze niet de kracht hadden om tegen hen te vechten. Hij zei: Zeg je dat ik moet wachten voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam? Met andere woorden, dat hij moest wachten op de versterking van het hele leger, in plaats van dat alleen zij tweeën een aanval uitvoeren. Abu Qatada zegt: Ik zei dat ik wilde dat hij van 1 kant zou aanvallen en ik zou van de andere kant aanvallen. Vervolgens zetten de 2 een aanval in en veroorzaakten problemen voor de vijand. De vijand schoot pijlen op hen af, waarbij een pijl hem in het voorhoofd trof. Hazrat Abu Qatada zegt: Ik trok de pijl eruit en het voelde alsof ik een stuk ijzer had verwijderd. Ik ging voorwaarts en een snelle ruiter gekleed in harnas kwam voor mij. Hij herkende mij, maar ik herkende hem niet. Hij zei: O Abu Qatada, Allah heeft ervoor gezorgd dat wij elkaar ontmoeten. Hij verwijderde het pantser van zijn gezicht en het bleek dat hij Masada Fazari was. Hij zei: Wat heb je liever, een zwaardgevecht, steekspel? Hoe zou je willen vechten? Wil je zwaarden, speren gebruiken of worstel je liever? Ik zei dat het aan hem was en dat hij mocht kiezen wat hij wilde. Hij zei: Dan is het wortelen. Dit waren de unieke manieren van oorlogvoering in die tijd. Hij steeg van zijn dier af, net als ik. Ik bond mijn paard vast aan een boom en liet daar ook mijn wapens achter. En hij volgde mijn voorbeeld. Toen begonnen we te vechten en Allah gaf mij de overwinning over hem. Ik lag bovenop hem en ik wilde opstaan, mijn zwaard pakken en hij zou het zijne ook pakken. Wij bevonden ons tussen de 2 legers en daarom had ieder van ons aangevallen kunnen worden. Er raakte iets mijn hoofd en we kwamen tijdens het gevecht bij de wapens van Masada terecht. Ik strekte mijn hand uit en pakte zijn zwaard vast. Toen hij zag dat ik zijn zwaard in mijn hand hield, zei hij: O Abu Qatada, spaar mij. Ik zei: Nee, nu zul je je laatste rustplaats in de hel vinden. En toen heb ik hem gedood. Ik wikkelde hem in mijn laken, droeg zijn kleren en nam zijn wapens mee. Ik reed op zijn paard, want toen we vochten was mijn paard naar de vijand toegerend en ze hadden zijn pezen doorgesneden. Ik ging snel verder en greep de neef van Masada vast, die nog eens 17 ruiters bij zich had. Ik wees naar hen en zij wachten. Toen ik dicht bij hen kwam, viel ik hen aan en sloeg Masada's neef met een speer en brak zijn nek. Zijn kameraden vluchtten en ik nam bezit van de kamelen, die de vijand had achtergelaten ten tijde van de aanval van Hazrat Salma bin Aqwa. Er zijn nog details bekend over deze strijd die, zo God het wil, in de toekomst vermeld zullen worden. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر